Hallo, ik ben Eline en ik kom uit België. In deze video leer jij hoe jij kan zeggen waar jij vandaan komt en waar je woont. Als jij een buitenlands accent hebt in het Nederlands, dan zullen Belgen en Nederlanders je waarschijnlijk vragen waar jij vandaan komt. Met andere woorden, de kans is groot dat Belgen en Nederlanders jou zullen vragen: waar kom jij vandaan? Waar kom jij vandaan? Dat betekent dat zij willen weten uit welk land jij komt. In België vragen mensen soms ook: van waar ben je? Van waar ben je? Jij kan dan antwoorden: ik kom uit. Plus de naam van jouw land. Bijvoorbeeld, ik kom uit België. Of ik kom uit Nederland. Dus, ik kom uit België. Maar waar kom jij vandaan? Kom je uit Zuid-Korea? Kom je uit Algerije? Kom je uit Bulgarije? Kom je uit Polen? Of kom je uit een ander land? Waar kom jij vandaan? Deel het in de commentaren. Schrijf ik kom uit plus de naam van jouw land. Hier is een wereldmap met de verschillende landnamen in het Nederlands om je te helpen. Een tweede vraag die mensen je kunnen stellen is: waar woon jij? Waar woon jij? Jij kan dan antwoorden: ik woon in. Plus de naam van jouw stad of dorp. Wat is een stad en wat is een dorp? Een stad is groot. Er wonen veel mensen, er zijn veel gebouwen en er zijn vaak veel winkels, cafés, restaurants en activiteiten. In een stad kan je dus veel verschillende dingen doen. Brussel, Antwerpen en Amsterdam zijn steden. Een dorp is kleiner. Er wonen minder mensen in een dorp, er zijn minder gebouwen en er zijn vaak ook minder winkels en activiteiten. Een dorp is vaak rustiger dan een stad. Er zijn minder mensen, er is minder lawaai, het is er rustig. Waar woon jij? Woon jij in een dorp of in een stad? Als je niet precies wil zeggen in welke stad of welk dorp je woont, dan kan je ook gewoon de provincie zeggen. Bijvoorbeeld, als je niet specifiek wil zeggen: ik woon in Brugge of ik woon in Kortrijk, dan kan je ook gewoon zeggen: ik woon in West-Vlaanderen. Dat is minder specifiek. Het is minder precies en het is meer algemeen. West-Vlaanderen is de provincie en Brugge en Kortrijk zijn steden in West-Vlaanderen. Brugge en Kortrijk zijn dus West-Vlaamse steden. In totaal zijn er 5 Vlaamse provincies in België: West-Vlaanderen, Oost-Vlaanderen, Antwerpen, Vlaams-Brabant en Limburg. Als we alles combineren, wordt het dan: ik kom uit en ik woon in Oké, we hebben veel geoefend. Laten we nu testen of jij alles begrijpt. Luister naar deze korte dialoog. Kom jij uit Polen? Nee, ik kom uit Bulgarije. Waar kom jij vandaan? Ik kom uit China, maar ik woon nu in België. Oh, leuk! Ik woon ook in België. Waar woon jij precies? Ik woon in Oost-Vlaanderen. En jij? Ik woon in een klein dorpje in West-Vlaanderen. Woon jij in een stad of in een dorp? Ik woon in een grote stad. Ik ben een stadsmens. Ik hou van steden. Oh, ik woon liever in een klein dorp. Waarom? Omdat het er rustiger is. Dat begrijp ik. Heb je alles begrepen? Hier is de vertaling in het Engels. Heb je niet alles begrepen? Bekijk de video dan nog eens opnieuw. Heb je wel alles begrepen? Goed zo. Ga dan nu naar de volgende video. Tot zo. Dag.